Op donderdag 12 september warmen we toe aan onze laatste halve dagreis. Aan de bandmolens in Harelbeke hadden we onze traditionele koffiestop. Een lekkere appeltaart met ijs. Na de taart met koffie reden we naar Engelmünster voor een bezoek aan de firma Halvoet. We kregen er een rondleiding in het bedrijf waar bedden en zitmeubelen worden gemaakt voor ziekenhuizen en woonzorgcentra. Halvoet is eigenlijk een producent van zorgmeubilair. Wij maken meubels voor ziekenhuizen. Voor zorginstellingen. Dat gaat van hooglaagbedden over relaxzetels, nachttafels tot de volledige installatie van gemeenschappelijke delen. En als productiebedrijf hebben wij natuurlijk is er een zware impact op IT-niveau, zowel AX, CRM enzovoort. Hier zien jullie dat eigenlijk al het ene materiaal dat hier toekomt, wordt hier gestockeerd en wordt hier dan verder verwerkt. Dus in Hans bedrijf wordt dat hier behandeld, in stukken gedaan, gelaserd, geboord, aan elkaar gelast. Dus hier wordt eigenlijk alles van basis grondstoffen dat hier toekomt. Hè. Dus hier zie je al een heel interessante machine. Is eigenlijk waar dat al de perforaties gebeuren. Hè? Dat gebeurt allemaal in een gesloten systeem. Dus komt daar niemand met zijn handen aan. Dus hier gebeurt de boring allemaal automatisch. We hebben de boring gedaan en heel die platen. Hè? Dus de platen waar dat moet komen. Ja, dus automatisch. We kunnen daar ook kijken. Kijk. Dus al die perforaties, je ziet hoe dat daarin zit, dat is allemaal in die machine. Dus die profiel komt daarin en dat wordt daar allemaal in... Ja, dat kunt ik het doorgeven. Hè. In een oven gehad, voordat dat gebrand wordt, hypoxifieerd, dat dat duurzamer is en dat dat eigenlijk behandeld wordt. Dus eigenlijk is dat heel proces, nu is het helaas, het staat niet aan. Maar eigenlijk eerst hadden alles in die machine ontvet. En eigenlijk dan had alles in die keten eigenlijk helemaal naar die epoxy brandafdeling. Hè. Deel van onze relaxzetel. Hè. Dus wij maken eigenlijk niks op stok. Dus al het ene wat je ziet is een bestelling. Hè. Dus van mij dat er bestelling. Werk je niet meer ook toch? Ah, nee. Ja, dat is eigenlijk alles. Een onderzoekstafel. Liever niet. En dat zijn hier die, kijk, dat zijn hier die lelijke, allee, die lelijke issers daar. Zie je nu dat dat al een squinne in een kleur is. Wat is dat dan? Dat is het onderstel van een relaxzetel. Ik ga dat dan een keer tonen in de showroom, hoe dat er toen gaat uitzien. Ja. We zijn in het houtmagazijn. Dus wat komt er hier toe? Veel platen. Wat massief hout. Maar je ziet, we proberen dat te reduceren. Natuurlijk, hè? Maar we werken met een PFC-programma. Dus eigenlijk duurzaam bosbeheer. Dus eigenlijk voor iedere boom dat afgekapt wordt, wordt er een appel in de plekken gedaan. Maar alles van materiaal wordt hier gestockeerd in een automatisch platenmagazijn.
Dat dat is heel geprogrammeerd en die weet perfect wat dat welke platen ligt. En plaatjes, als je in een kastje hebt en je hebt zonder het stukje, het zijkantje, dat wordt allemaal aangeleverd op een automatisch en je moet dat doen in elkaar zetten. Dat wordt vernist, afgezuurd, nog een keer gekleurd. Beuk is het makkelijkst goed te verwerken in de meubelindustrie. Dat is warm, hè? Nee, dat is goed verwerkbaar. Ja. Ik ben eigenlijk nog de enige ziekenhuisfabrikant in België. Dat is willewaardig. Ja, dat is eigenlijk, zie je al die plaatjes die al juist worden daar allemaal in elkaar gestoken. Zie je, dat is een nachttafeltje. Kijk je hoor. En daar heb je een kastje. Zie je, en dat is een hele... Ja. Dus kijk, al hetgeen wat hij hem nodig heeft, ja. Dat een beetje like IKEA. Hè? Al hetgeen wat hij hem nodig heeft, ligt allemaal bij hem. Ja. Dat is van Hinter, dus deurtje en hier het tabletje. Ja. Ja. Is dat kunststof? Dat is vol kunststof. Ja. Kunststof, dat is vol kunststof, ja. Heb ik het bovenste? Vol kunststof, dat is vol kern. Ja, dus dat is hier relaxed. En wordt er eigenlijk aan een technische keuring ook worden alles nog een keer herbekeken. Dat is hier al één bed, maar daar staan er eigenlijk meer van bedden. En hier worden normaal gezien onderzoekstafels gedaan. En daar zie je al een paar bedden die hier staan. Doen, moet je dat niet proberen, dat bed, hè? Ja, maar hoi. En assemblagegedeelte, je ziet dat ze allemaal hoge tafels. Dat is eigenlijk ergonomisch ook voor de mensen die hier niet heel te moeten stuppen. Dus dat bedden wordt erop gezet en allemaal kunnen ze dat allemaal met hun tools allemaal eraan bevestigen. En hier staat alles klaar voor te leveren. En behoort dat meest naar Bulland? Overal. Overal. Bij Trump ook? Ja. Allemaal gereed voor het leven. Je ziet, dus alles wordt... dus dat zijn de relaxen. Wie weet je hoe dat hier zijn? Echt, hè? Ja. Kijk, ik ben hier nog een nierafdeling, maar... Je ziet wel, vroeger, hoor. Ja. Dat was al versleten, ook ik had Ja. Maar ja, dat is een stiel, hè. Dat is echt een stiel. Dus Hidden is eigenlijk een label onder haalvoet. Waarom hebben we Hidden gecreëerd? Hidden is eigenlijk functioneel design. Dat is eigenlijk hidden met iets extra's dat je niet ziet. Ja. Heel functioneel, heel comfortabel. Allemaal dikwijls meubilair met iets extra. Hè? Ja. Ook de mutualiteiten zijn ook naar hier gekomen. Dus die zijn ook op de hoogte dat wij wat allemaal in. Hè? Dus onze toonzaal is opgedeeld in twee delen. Eigenlijk dat gedeelte voor woonzorgcentra. En daar is het gedeelte voor ziekenhuizen. Omdat eigenlijk die groepen zijn totaal anders. Allee, ja, in een zorgcentrum moet je meer die beleving, moet je meer het gevoel, moet huiselijk zijn. En dat staat totaal iets anders tegenover ziekenhuizen. Zie, dus je kunt al die paneeltjes veranderen naar volgens. Dus je kunt volledig gestoffeerd bed in, maar je kunt ook een volledig met onrust gehens, dus met zijgehens, voor de noodtijd. Ja. Dus je ziet eigenlijk een zorgkamer... zo huiselijk mogelijk vorm te staan. Hè. We hebben nu wel de stoffeerafdeling niet gedaan, maar een groot deel van de stoffeerafdeling zit ook in Roemenië. Ah, ja. Omdat dat ook, je moet rekenen, ja, als zo'n heel zo'n zetel zit er wel wat stoffeerwerk aan.